Marianne, een bloemblaadje, nog in de knop, die nooit heeft mogen bloeien, die geen kans heeft gekregen, die veel liefde heeft gegeven, die breed is verstoord. Sa zeggen de meesken Bouke Vaatstra voor het eerst. Doet hij spruts tijdens de stille tocht van Marianne Vaatstra. Zijn 16-jarige dochter, wie een week daarvoor op 1 mei in 1999 bij Vinkleerster verkrijfde en vermoordde. Het wie voor Heid Vaatstra het begin van een jarenlange ziektocht naar de dierder. Daarbij krijgt hij stiepen van misdierverslagjouwer Peter R. de Vries. Doel is de dierder met een grut DNA-onderzoek te vinden. Dat onderzoek komt er uiteindelijk in 2012. Ik hoop nou dat het eruit komt, dat we het een keer rest krijgen. Laatste redmiddel dit? Ja, daar mag je al op rekenen. Daar ging ik wel vanuit. Terugzetten, dat is het bierwoord van Vaatstra. Hij krijgt er daarom de Machiavelli-prijs voor. Dik 8000 man uit omkrieten van de Westereen werden oproepen om DNA uit te steken. De spanning is ontzettend groot. Ik zal je vertellen, ik word er vannacht wekker van. En dan zo die beelden van het aannemen van DNA. Maar ja, gelukkig sleepte ik voor daarna erin, maar dat is wel een teken dat er een stuk spanning aanwezig is natuurlijk. Lang hoeft Vaatstra net te wachten op resultaat. Op 19 november 2012 wordt er een vertochte aangehouden. Nou, je zijn je neus van 100% match. Het is eigenlijk wel een voldoening. Hè? Dat kan je wel negen. Ik moet zeggen dat er dag en nacht mee bezig werd altijd. En het gaat er uiteindelijk voor, ik moet de weerheid weten. Waar had het die in? Het is onvoorstelbaar wat er dan door je heen gaat. Het gaat om de 44-jarige Jasper S. uit Oud-Woord. Die veroordeeld wordt tot 18 jaar cel. Van Vaatstra te min. Die wil graag levenslang. Nee, ik kom net in Egers, absoluut niet. Maar is het de man die je toch naar het weer? Ja, nou nee, eigenlijk net. Ik zie toch dat de groter werd weer. Dat idee hier ik al niet. Maar het is, een lied boerke. Na de rechtszaak wordt het stil en sjoggen de meesken Bouke Vaatstra nog een paar keer in de media verschijnen. En dan gaat het over zijn dochter Marianne. Je denkt eigenlijk altijd erom, dag en nacht. Die gedachten zijn altijd bij jou. Alleen het wordt wel wat vrijer hè, in omgang. Dan denk ik echt bij van, ik ben de heid van. Hè? Van iemand die het op een verschrikkelijke manier vermoord is. En dan komt het al even boven. Dat dit gebeuren kon, daar ben ik nog altijd de duivel door.